En mijn groet aan elkeen, terwijl jullie nog zo roerend is bij die mond. Ik wil van die gelegenheid bij je dankie zeggen en gebruik maken. Voor Gert dankie te zeggen. Wat ons uitgenooi heeft op Apostel Bastian en zijn gade. En dan wil ik alle kunstenaars ook groeten. Sister Patricia, Esther, deze meneer wat al huis toe is, was de Reggie B. Ook Jacob, ik zie de Jacob als een graas. Amen. En dan die dansgroepen. Baie mensen denken, hulle is net programmavolmakers, hulle is nie. En ik wil vanavond wel erkennen en herkennen, zo 6 jaar terug, en ik mijn vrouw gevonden, toen ze gedanst het. Amen. En ik wil die jongmannen aanmoedigen om te zeggen wat ik nog gezegd heb, kijk hier veel vrouwen. Amen. Ik is vandaag 3 jaar getrouwd en ik heb gedacht, ik ga een vrouw krijgen wat zingt. Maar de Heer heeft anders te besluiten. En nu kan ons elkaar support. Ik support haar in haar ministry. En zij support mij in mijn ministry. Al die eer aan Jezus. En wat leuke is, ik heb haar gevonden hier in Stellenbosch. Van die series en kom vind ik mijn vrouw hier in Kloetiesville. En na aanwezigheid wil ik vaak ook eer. En ik wil vir u sê, die Here is en hy was, hy sal vir altyd sal hy goed wees. Ek wil hier nou toets en my span gaan nou baie kwaad is. Maar dit is nog iets wat ons leer die Here sit hier. En ek weet van die groot mense gaan dit ken. Toe ons op pad is nou van die series, toe speel Ruben die koortjie. Ek weet sy gaan dit ken nie. Maar ik wil het toch niet zo vullig. Amen. Dat was destijds gezongen bij die zanghanden en dan was dat bekeer. Amen. Ons zeigen ons nog net voor die lekker krijg, maar bij die zanghanden van destijds was dat bekeer. Amen. Amen. Ik heb samen met opa conferenties gelopen. Hij was een pastoor geweest. Ik heb mijn broertje niet zo. Ons is een tweeling. Opgeskoot in die huis van die Here en oral waar opa gegaan het, daar is ek in Kirtlik ook gewees. En nou het ons geleenthede gemis nie. As opa gepreek het, dan kom sit hy sommer die mics in ons hande, dan moet ons voorvat en ons moet die volk bedien met sang. Amen. So moenie dit wat hier gebeur ligtelik opvat nie. Amen. Amen. En ek hoop en ek glo en vertrou u weet en besef hoe gelukkig ons vanavond eindelijk is om onder die geklank van die Here te kan wees. Amen. Daar aan die oorkant in Irak en al die plekke, die mense word gekruisig net omdat hulle 'n Bybel in hulle hand het. Maar hier kan ons die Here vrylik dien as ons nie bevoorreg nie. Amen. Ons wil die Here eer, man. Halleluja. Daar het sê, dit is woestijn. Dit is woestijn. Die heiland roep jou, die blare val nou. En dan wat die doen, sy moet nie waai. Morgen sal het benaam wees.
Love.